De groep zei zelfs dat ze benauwd wien of ze het na haar dorpsfeest nog wel organiseren kunnen. Daar was hij heel blij mee dat wij er kwamen. En hij vond het mooi dat wij hem tussen de wedstrijden. En dus ik, hij woest er graag taalachting bij aan. En ik kon omdat wij juist dit net willen laten pakken zijn, maar moesten wij vinden van meer dat er actie moest komen. Maar commissaris van de Koning Arno Brok is net te spreken over de actie van de jonge Rijn. Het kan net zo wezen dat mensen die over een zaak praten willen, dat ze haar melden bij het huis van een bestuurder. Dat kan net. Eltsenien had ik recht op een privéleven. Is ook een huishouding thuis. Een vrouw, een man, een baan. En die moeten net een actieve rol krijgen in het bestuurlijke werk van een bestuurder. In een opname van Waansdiet de Joen is te jaren hoe deputaire Hoogland het woord neemt over de groep. Maar ik vind het hartstikke goed dat jullie er even weg bent. Ja. En ik dank voor dat je me even naar luisteren won. Dit is heel goed aan de dag. Dus ik wil je net beskammen, al weet ik het al wat, hartstikke goed aan de dingen had. Het stond wel een beetje heks op wat jou zei. Hij zei ja, goed dat je hem de dieren hebt, viel je hem net beskammen. Hoogland is een professional, is een charmante man, is een elegante man. En dat herken ik ook in dit verhaal. Maar ik hoor het vast om een stellingname. Mensen mogen net thuiskomen bij hokker, deputaire of bestuurder dan ik. Ik net bij een burgemeester. Mensen kunnen een verhaal helden op het provinciehuis of op een gemeentehuis als het gaat om een gemeentelijke zaak. Maar net privé. Maar wie het dan het duidelijker west als de heer Hoogland dat op de Joen zelf met die een uitsprutsen hier? Jo, Jerre liet mij een stukje Jerre van het totaal verhaal. En ik zie gewoon wat ik als commissaris vind, als bewaker van de veiligheid en de integriteit van uw bestuurders. Dat boodschap is in Oudkerk in alle geval nog net duidelijk opkwam. Ja, zeker. Dat Douwe dat net erg vindt. Wij vreden dat hij dat taalachje wil, dan zonder dat zeker werd, man. Ja, 100%. Ja. Daar ben ik heel wijs mooi, ja.